Ja, het gaat heel goed. Ik laat je nooit meer gaan. Dat geldt natuurlijk ook voor de fans thuis. Ik laat jullie nooit meer gaan. Maar geschreven door Alan Clark. Dus wat dat betreft best een aparte samenwerking. En gelukkig, ja, iedereen roept altijd van het gaat supergoed. Maar het is een tijdje geleden dat ik alle hitlijsten te pakken heb gehad. En op alle zenders hoe noem het eens, de kroon ben geweest en dat soort dingen. Dus paradeplaat, ga door. En dat is met deze weer aan de hand. Dus ik ben heel erg blij met dit liedje. Nou, Alan Clark is eigenlijk gewoon een beetje in mijn huid, die is in mijn huid gekropen. En die heeft echt een Frans-Duits liedje geschreven. En dat hoor ik weer van iedereen terug. Frans-Duits is er weer. Dus ik ben daar heel blij mee, ja. Ja, binnenkort een feestje. 3 juli heb ik mijn eigen feestje in Beuzegem, dus vlak bij Tiel. Vroeger had ik het Waalkaderfeest, nu heet dat Holland Spektakel. Samen met Gerard Joling, René Vroger, Peter Beense, René Schuurmans. Ik, alles live met de Marcel Visser Band. Het wordt echt een gave avond weer. Kortom, het gaat goed met Frans-Duits. Ja, het gaat lekker door. Ja. En inmiddels een nieuwe platenmaatschappij aangenomen sinds, wat is het, een maandje 4 nu. En af en toe een nieuw leven in je carrière is best wel een keer goed. Dus hier staat een heel tevreden mens.